Gemeenteraadsverkiezingen 2026. Bijna 600 kandidaten. ZVL kiest en vraagt zich af: wie is de mens achter de kandidaat? Dit uur Kobi van Bedaf. Ik sta op de lijst voor de partij Sociaal-Democraten Terneuzen. En ik ben getrouwd, ik heb 2 prachtige dochters. Kleinkind, prachtig. Maar sinds kort werk ik niet zo heel veel meer. Oké. Eigenlijk ben ik binnenkort met pensioen. Oh. Dus dan denk je, ja, misschien kan ik toch ook wat doen. Dat ik niet alleen maar thuis kom te zitten, maar dat ik ook een aantal dingen kan gaan doen die misschien zinvol zijn of bij kunnen dragen aan de omgeving waar ik woon. Onvoorbereid ben ik hierin gestapt, hoor, want ik heb geen ervaring in de politiek. En ik heb natuurlijk me wel verdiept wat dan in het programma staat van Sociaal-Democraten Terneuzen. En dat spreekt me heel erg aan. Oké. Want ik vind belangrijk en dat staat er ook uitdrukkelijk in, iedereen doet mee. Maar het is vooral ook gericht op de kernen. Op de dorpen van Zeeuws-Vlaanderen. Zeeuws-Vlaanderen zelf. Het is ook een beetje dat je denkt, ja, met z'n allen kunnen we er wel wat van maken. Ja, ik had een hele leuke quote voorgeschoteld gekregen. Jij hebt gezegd, het is maar Terneuzen. We leven niet in New York. Nee. We moeten problemen niet groter maken dan ze zijn. Nee, liever niet. Terneuzen wordt vaak een beetje afgeschilderd als er is altijd wat en het is niet zo leuk en het is dit en het is dat en het is een beetje het Calimero-effect. Hè. Ik ben klein en iedereen is groot en daarom ben ik zielig en dit en dat. Dat ik denk, nou, dat valt ook wel mee. Je kunt ook zeggen, Terneuzen heeft heel veel te bieden. Het heeft hele mooie dingen. Hè. Ik liep vorige week of zo, liep ik daar langs de Schelde. En denk ik, het is hartstikke mooi, man. Dat moet je promoten. Ja, ja, daar trots word op ik zijn. enthousiast van. Dat snap ik. Ja, En ik zie het ook. Ja, je kunt wel met z'n allen, denk ik, iets betekenen voor deze regio. En dat vind ik ook gewoon wel leuk. Ik kom natuurlijk uit maatschappelijk werk. Waarin je dan ziet dat je denkt, ja, we kunnen wel, wanneer we met z'n allen iets enthousiast uitstralen en met z'n allen bezig zijn, dan kun je toch wel wat betekenen. En dat vind ik leuk om daar een steentje aan bij te dragen. Even naar jou, Kobi, want je zegt, ik ga bijna met pensioen. Wat doe je nu in het dagelijks leven? Ik heb altijd gewerkt. Ik ben altijd in het maatschappelijk werk. Bij Mee-Zeeland heb ik lang gewerkt. Organisatie voor mensen met een beperking. Oké. Dat vind ik wel dat ligt me echt heel na aan het hart. Ja. Dat mensen met beperkingen ook mee kunnen doen in de maatschappij. Is dat dan ook een beetje waar je voor staat? Ik denk het. Ja. Dat vind ik nog een beetje moeilijk. Ik ben er natuurlijk net ingerold. Snap ik, ja, tuurlijk. En ik sta niet zo graag in de belangstelling. Dus ik dacht ook, ja, wat moet ik hier dan doen? Nee, maar dat is zo. Dus ik ben er een beetje ingerold. Maar ik denk wel dat ik daarvoor sta, ja. Ik sta wel voor de mensen. Kobi, jij woont in Westdorpen. En is dat gelijk jouw favoriete plek in Zeeuws-Vlaanderen? Mijn favoriete plek? Dat is een gewetensvraag. Ja. Ja, nee, ik woon er. En ik woon er met veel plezier. Heb jij een favoriete plek in Zeeuws-Vlaanderen? Nou, ik denk dat ik verschillende favoriete plekjes heb in Zeeuws-Vlaanderen. En die liggen over het algemeen in de natuur. Ik wandel graag. En dan kom je altijd op plekjes dat je denkt, oh, hier is het mooi. Of hier hoor ik een specht tikken. Of hier hoor ik weet ik veel wat. Ja, kom je ook om bij de spechten te blijven, uit wat voor nest kom je? Uit wat voor nest ik kom? Ja, niet per se uit een boom, maar gewoon meer waar de wieg stond. Waar de wieg stond. Ik heb hiervoor natuurlijk lang gewoond in Terneuzen. Of in Terneuzen en in Rotterdam. Ik zit in Terneuzen, maar in Rotterdam. En ja, ik ben wel heel erg geïnteresseerd in vogels. Natuur, zei ik natuurlijk net ook al. En dat is altijd dat je denkt, ja, dat is mooi. Hier is veel ruimte ook nog. Hè. Nou, van de vergezichten, dat je ver kunt kijken. De polders, ik ben wel een kind van de polder. Hey, Kobi, jij staat op plaats 3 in de Sociaal-Democraten. Ja, dat verrast Terneuzen. mezelf ook wel een beetje, hoor. Wel? Want hoe sta jij daarin? Ja, nou ja, één, het was een verrassing. 2, dat ik dacht, oh, stel je voor dat ze 3 zetels halen. Ja, Dan zit ik in de raad. Ja, want wat als jij de raad in moet? Als ik dat mag, ja, dan weet ik dus niet wat er op me af gaat komen. Dat weet ik oprecht niet. Oké. En ik ben me daar natuurlijk wel een beetje aan het verdiepen. En sommige dingen vind ik dan interessant. Ik verdiep me wel graag in sociale thema's. Dus in die zin, ja, dat doe ik gewoon van nature wel graag. En daar ligt ook mijn hart wel, hè, dat ik denk, ja, natuurlijk moeten we daar met z'n allen proberen wat aan te doen. Maar andere dingen zal ik misschien ook denken, ja, dat vind ik helemaal niet zo leuk.
Kobi, dankjewel. Succes de komende campagneperiode. Graag gedaan. En wellicht Tot tot wel snel. gezellig wordt. Ja, gelukkig. Nee, gelukkig. Ik ook. Dan moet het goed komen. Met jou in de gemeenteraadsverkiezingen 18 maart kunnen we stemmen.